Dat is toch wat beter. Kijk, weer op die kleine, zie je dat? Ze hebben dat bot gevonden. Ja, die staat op die poort van die kleine. Zie je, ze hebben dat bot. Vito, kom. Vito. Oh, wacht, poepen. Ah, zo. Vito. No. Heb je dat opgenomen? Vito. Vito. En ze zijn hier allemaal. Oh ja. Ik had het gehoord. Dat kan je niet tegen, hè? Kijk zo, daar was hij grap op dat bot. Ja. Hi. Vito. Vito. Ja. Vito. Ja. We laten steeds verkeerde wachten. Toch wat een gast, dat vinden ze machtig, hè? Ja. Kennen ze goed uit de voeten, hè? Ja. Zit je dan daar, ja? Zet ze ogen. Onze Beb is mooi, hè? Ja. Beppie! Hi! Hallo. Ah, ja, oh, ja, oh, nou, ze mag niet voor, hè? Nee, ze mag niet voor, hè? Want dit? Oh ja, hij heeft zijn bot terug. Kijk weer naar die kleine, zie je dat? Ja. Dat is een goed moederke, hè? Gina is braaf. Oh, maar... Oh, gaat er niet op staan? Nee. Gina braaf. Iets heeft ze er nu meer aan. Gina? Is gewoon eruit gekomen. Gaat hem nou maar alleen, Weefje? Ja, Ja. Ze wil die bezig houden. ja, niet dat ze hem dadelijk... Oh, nee. Gina is braaf. Zo'n klein hondje met zo'n groot bord. Ja. Wordt was kopzalig. Ja. Toch is dat zo'n sodemiet op de klus. Of twee. Ja, kijk eens achter je. Ja. Een beetje bordje. Gina, het is goed. Kom eens hier. Ja, die worden zo zwaar. Ja, daarom, ik ben al zo Net bang. ook al op die poort van die kleine. Dat is de kleine die van een collega van mij. Ja, ja. Ja, die dook. Die met een stuk doek loopt. Ja. Stap je in de poep? Ja. Twee nieuwe lazen. Hij schrikken nog van de lege vlam. Nee! Kijk, Lummel nou zitten. Hier. Oh, tanky! Deze natuurlijk af. Ga Borisje weer heen. Boris! Nee! Nee! Oh, kerel. Je hebt papje 2 met de stap. Doet hij nou, hè, lieverd? Doet hij nou, hè? Ja, je bent een scheetje, hoor. Je bent een scheetje, hoor. Ga maar naar je moeder. Ga maar naar je moeder. Ik ben je min. Anders doet je mouwen is gewoon. Dat is nog 2 bij de boom.
kijk eens wat een grootste daar. Wat beter, jongen. Dan zo te bek. Nou, die is er wel goed tussen. Maar eens kijken of dat net. Oh, geen zus. Ja. Oh ja, Beb. Ja, hier, Beb. Hier, Beb. Ja hoor, vecht echt wel met jou. Hè? Kijk, dit is nog een collega van mij. Dat is mijn handen dan. Dat gaat wel iets of iemand horen. Boem boem boortje, boem boem boortje. Hoi, Beb, hou dat eens mee hoor. Ze heeft daar veel dag een kind aan. Het is leuk, want dat is dat hondje van die collega van mij. Die is 13. Dat is een reutje. Die gaat naar Denemarken. Dat is een dek. Zij is naar een collega van mij. Zou je daar aquarium hebben? Ja. Ja? Ja. Een paar. Eentje mag. 1, 2, 3. Ja. Kom maar. Zonder oren. Papa, zit het op die camera ook geluid op? Nee, wel? Ja, Oh. zeker. Wat dan eigenlijk weer de tandjes? Ja? Nog even bij de vel. Oh! Oké, zo weer. Nou, en daar komen die hier. Hoe achter geluid. Niet die. Dat is zelfs een voorste scherpe tanden hebben. Ja, die zien nou met die tepels. Waarom? Die beestjes zo dragen als ze willen. Dat doen ze niet. Ja, zeker. Ja, zeker. Hè? Wat is dat nou voor herrie? Hè? Nou, dat mag helemaal niet. Dat mag helemaal niet. Je bent een goede waakhond. Je bent een hele goede waakhond. Hè? Ja. Hoe lang is er al hier rijden met de auto? 7 dagen of zo? Klein, het zit er te trillen. Westberg is nou Zuid-Duitsland. Kijk, dat is dat gras elke keer in die bek. Ze vinden het fantastisch, hè? Ja. Dat is een poederskietje daar, hè? Nee. Die niet? Hier? Oh, Germ. Middeltje! Hij struikelt over zijn eigen poten. Dat is op ligt lang uit het gat.
dan moet je die zijn. Oh. Ja. Mooi. Heel mooi. Dat is op zijn bek hoor. Die geeft altijd commentaar. Dat kan ze daar niet verliezen. Ja, dat is goed. Dat is gek. Oh nee, daar is die. Die daar, die toen is daar. Dat is het gewoon. Daar Moet je is er die. vandoor, hè? Nee, wacht maar. Slummer, die gaat terug. Nou, wat schetsen we nu? We hebben de zware kracht in dat. Ja. Kijk. Oh ja. Die gaan we gewoon tussendoor blijven. Ja, zo goed. Vooruit. Bijna. Die hekken. Toch? Jongen, je zit niet gek. Hoi Kas. Casimir. Kassie. Kom hem. Hallo, Kassie. Casimir. Kom dan. Huh? Casimir. Casimir. Hallo Casimir. Kom dan. Casimir. Je wordt helemaal gek. Casimir. Casimir. Ja, kom dan. Casimir. Hey. Start, kom dan. Ik ken niet uit elkaar. Ik ben echt alles bezig. Strijkt hij? Zijn er nog zin in die jongen? Vooruit. Papa, wat voor zitten hier? Ja, help me nou eens in plaats van dat je het doet. Nee. Goed je terug, want die kruipen hier allemaal tussendoor. Ja, dan zit hier. Hier. Ja, joh, die eruit. Maar van de grootste pakken er rond de straat. Zo, die was bij je eten. Zo, zou je hier een bakje? Ja. Kijk eens. Ja.
Ja. Dubbeltje. Oh man. Dat is weg. Weet het niet, hè? Wat, Sarah? Niet op blijven, hè? Blijf. Wat krijg je nou geweest? Ik geef ze pens. Vito blijf. Pens, diner. Dan krijgen ze nog steeds een liter melk met een beetje punten erin gedaan. En af en toe zoeken wat bij bij. Af en toe wat rood vlees. Ligt eraan. En dan krijgen ze extra kalk. Jessica. Jessica. Nee, calciumlactaat. Ze vreten er goed van in elk geval. En dan laten ze daarna altijd pas drinken bij Gina. Dat ze dan iets minder hard tegenaan gaan. Leuk, hè? Vechten. Maar dan hebben ze alles eigenlijk al op, hè. Het gaat alleen om die handjes. Dat is toch wel altijd mijn dag. Die kleine, die kan het mooi voor zijn eigen houden daar, denk ik. Die zet. Ja, maar die houdt dat niet op. Oh, jawel, als het Nee, die houdt niet op. Dat is geen jongens. Ja, maar anders alleen de randjes. Zo was het welletjes, hè? Is dat mooi? Toch even. Dus is dat er niet mee eens. Het is er al eentje mee te kopen. Pissen. Binnen. Nee, buiten. Maar wemmel. Juist. Heb je het zomaar niet gezegd? Nog een week en dan zijn ze weg. Vind je jammer? Nou, je houdt er even van een schildstuk, hè? The judgment was that Lee should be handed over in exchange for Nola. He says there's no way we can keep her. He wants us to issue a press statement.
The statement quoted Gwen Morrison as saying she was now quite willing that the children should be exchanged. What's the good of that? The child we'll be getting isn't ours. We'd only be breaking two children's hearts. That's Daddy too, man. In a bed. Right. No. Now you go to sleep, okay? Daddy. No. You be a good girl, won't you? Okay? Be a good girl, Colin, for Marge, won't you? Well, this is it. The judge has just got to decide in your favour. Hope so, Marge. Oh, I'm so happy. Come on, Bill. See you, Tig. Good boy. Good luck, Bill. Hudson, do you have anything you desire to inform the court? If Your Honour pleases. My clients do not propose to undergo any further blood tests, and therefore they have no further evidence to offer. I abstained from pronouncing judgment when I stated my findings in order to give Mr. and Mrs. Jenkins a final opportunity to do what I consider they ought to have done at a very much earlier stage. The court has shown this unusual indulgence to Mr. and Mrs. Jenkins because it is important not only that justice should be done, but that it should manifestly and undoubtedly appear to be done. Mr. and Mrs. Jenkins have not availed themselves of the opportunity that I gave them, and therefore it becomes necessary for me to give judgment in accordance with the findings I announced last Thursday. The legal result of the findings and conclusions I announced a week ago is that the order nisi must be made absolute, and I order that the respondents give the custody of the child Nola to the applicants. If Your Honour pleases, I would ask Your Honour for a stay of proceedings under Your Honour's order. My clients propose to appeal. The right of appeal is a valuable and established part of our system of justice. I shall accede to the request. Mrs. Morrison, how are you feeling at the moment? Do you have any comments, Mrs. Morrison? All right, fellas, that's it. Let's through. How do you feel about the appeal, Mr. Morrison? All I feel. The judge said the babies were switched. A dozen appeals aren't going to change. But Mr. Morrison, Mr. Morrison. Okay. Mr. Morrison, just one more question, if you don't mind, please. Morrison, What do you think of chances of winning the appeal? Christmas. We hope she'll be with us by Christmas. Christmas. She'll be lucky. Colleen, what have you got? It's a banana. Let me see. Merry Christmas, sweetie. Thanks, Mum. Really like Bite next year, eh? Things are a bit tight just now. Sure, Dad. Yeah. Daddy. Very well. You want to handle that? I can do it. Merry Christmas. You too. You'll have her with you next year, love.
good girl for your mummy and daddy? Look, Nola, a doll. Oh, isn't she beautiful? Now, you gonna give Santa a kiss? Not, why not? It's 'cause he's too funny. Funny? The matter of the Jenkins appeal came before the full bench of the Supreme Court to be considered by an impressive array of judiciary. Chief Justice Sir Edmund Herring, Mr. Justice Lowe, Mr. Justice Fullegar. These men were to consider the grounds on which the appeal against Barry's decision had been lodged. It is our submission that when Mr. Justice Barry came to assess the value of the witnesses before him, he was disposed to resent the attitude of the Jenkins to blood tests, and his Honour's vision became clouded. But the bench rejected any criticism of Justice Barry's attitudes and actions, and counsel for the Morrisons seized upon the matter of the blood tests. The attitude of the Morrisons was to get at the truth by blood tests. But apparently, the attitude of the other side was the opposite. The attitude of Mrs. Jenkins was that she was certain she had her own baby, and no matter what anyone else said, she was convinced Nola was her child. Even if blood tests showed that Nola could not possibly be her daughter? She would still consider that Nola was her child. She was her mother, had brought her up, and considered she should not be handed over to the Morrisons. That is why she refused to have a blood test. And so went the arguments, back and forth, for 5 full days. It is our submission that the tests were refused because they would totally destroy the case the Jenkins were trying to present. That's it, Mrs. Jenkins. Thank you. I'll get you something for that cough and drop in to see you again tomorrow. Well, how is she, Doctor? Touch of flu. Of course, that's not the real problem. But then, I don't have to tell you that. No. Is it any wonder the poor woman's in the state that she's in? I'll give you a tonic for her, Mr. Jenkins. But it won't do her the least bit of good. Not until this court business is over. All right. 5 days of argument. 42 days of deliberation. Then the judgment. The order appealed against was made by Mr. Justice Barry upon the return of an order nisi, whereunder the appellants herein, Noel Jenkins and Jessie Jenkins, who are husband and wife. Would the 3 Supreme Court judges uphold Justice Barry's judgment, giving victory to the Morrisons, reinforcing the order that Nola be handed over to them? Or would the judges uphold the Jenkins appeal, allowing the children to remain where they were, giving victory to Jess and Noel? Yes? We won, Jess. I just got the phone call. All 3 judges. She's ours. Right. Come and sit down. That was a good result. Yes, but we're glad it's all over. Well, now there's the matter of costs. As the successful party in the action, you're entitled to reimbursement of your legal expenses. Well, they've all been paid by the local committee, mainly by public subscription. It doesn't prejudice your entitlement. The loser paid. We have our child. We're satisfied. Yeah, I think these people believed in what they were doing. They felt they were right just as strongly as we did. We won. I can't see any point in being vindictive. A very generous attitude. I'll pass your decision on. Let's hope that's the end of it. It's terrible. I can't believe it.
We're back where we started. What about the offer of the Jenkins Council? If you don't go any further with the case, they won't push for costs. Well, now they're trying to buy my child from me. You're rejecting the offer? Well, what mother could accept that? Well, what do you intend doing now, Mrs. Morrison? We intend to go on. After discussions with my clients, I am now in a position to tell you it has been decided there will be a further appeal. Is that to the High Court? Trying to stop this fight, gentlemen, is like trying to come between a lioness and her cub.